Een trechter voor de Maastrichtertol, een derby met rook en terugkijken op het LVK. Dag dames en heren, dit is nieuws van maandag 2 februari. De trechter is uitgereikt aan de Veldekering Maastricht. Gisteravond reikte de burgemeester de plaquette uit aan het bestuur. De Veldekering zet zich al 35 jaar in om het Maastrichts toegankelijk te maken voor iedereen. Bekend zijn de Maastrichtse Dictionair en de app van de Maastrichtertol. En tot zover het nieuws van vandaag. Na de reclame blikken we nog terug op het weekend in het programma Weekendlui. Het programma ziet u terug via onze Facebookpagina of op rtvmaastricht.nl. Bedankt voor het kijken, een hele fijne avond en graag weer tot morgen.